Welkom bij Kik TV. Vandaag zijn we in de Jumbo in Breskens. Deze bestaat ondertussen weer bijna een jaar. En wij gaan eens kijken wat er nou precies leuk is om in de Jumbo te werken. De Jumbo bestaat ondertussen alweer een tijdje. Sinds wanneer was het ook weer dat verbouwd werd? Het is iets meer dan een jaar geleden dat we verbouwd zijn eigenlijk. En wat zijn de grootste veranderingen tot nu toe, van C1000 naar Jumbo toe? Nou, sowieso deze winkel hebben we enorm uitgebreid. Er zit veel meer assortiment in de winkel. En de formule is natuurlijk ook totaal anders dan de C1000 formule. Wat bedoel je daarmee? We zijn veel meer gericht op klanten. De klanten helpen, service geven aan de mensen. En waar C1000 de medewerkers vooral bezig waren met hun afdeling en vullen, moeten we nu echt de klanten te woord staan, helpen, zorgen dat de klanten super tevreden naar buiten gaan. Heb je daar nog een extra training voor gekregen? Ja, elke medewerker heeft een 7 zekerheden training doorlopen bij Jumbo. En dat helpt ze met de klant tevreden stellen en de mensen die hier komen dubbel zo tevreden naar buiten te laten gaan als bij C1000. Mijn functie is vakkenvuller en zorgen voor de restjes. De restjes, dat zijn restanten die op dat moment niet in het vak kunnen. Die gaan weer terug naar het magazijn en dan haal ik ze later in de week er weer uit en dan wordt er weer aangevuld. Waarom vakkenvuller? Ja, ik heb heel veel verschillende soorten baantjes gehad en ben hier toch eigenlijk weer teruggekomen. Omdat ik het heel leuk vind om te doen. Wat is er leuk aan? Wat moet je precies allemaal doen? Ja, je zorgt dat de vakken er netjes uitzien. Je vult producten aan en je bent veel bezig en je moet tot een bepaalde tijd moet je gewoon alles af hebben. Dus het is doorwerken. Hoe lang werk je al? Ik werk hier 24 jaar. Zo. Kan je eigenlijk al zeggen dat je een beetje bij het meubilair hoort? Ja, ik geloof dat de baas die had het al over de fossielen, dus. Oei. Ik ben assistent van de versmanager van aardappelen, groente en fruit en van brood. En hoe ben je er precies bij gekomen om dit baantje te gaan doen? Ik werkte al in de supermarkt in IJsseldijk en ik kreeg de kans om hier te komen en het leek me wel een leuke uitdaging. Waarom ben je precies bakker geworden bij de Jumbo? Ja, ik zocht natuurlijk werk en ik zag hier advertenties staan, onder andere broodafdeling en dat trok me eigenlijk heel erg aan. Ik vind het eigenlijk wel heel erg leuk. Het is heel afwisselend. Dus, wat is je functie hier precies? Ik ben afdelingsassistent. Dus onder andere dus zorg dragen voor het afbakken van de broodjes, de organisatie van de Jullie bakken het allemaal zelf ook af? Ja, ja, bijna alles. Ik werk bij de vleeswaren bij de Jumbo omdat het een hele afwisselende baan is en je veel van je eigen eten kwijt kan, zeg maar. Het is heel leuk, het is heel divers, je verkoopt heel veel verschillende dingen. Je hebt er natuurlijk veel werk aan, maar dat geeft voldoening ook voor de klanten en de reacties van de mensen zijn ontzettend leuk. Ik heb het naar mijn zin, dat is het voornaamste. Waarom werkt u bij de slager in de Jumbo? Nou, ik heb ervoor gekozen om in de slagerij te gaan omdat het in ons bloed zit, in de familie. Ik bedoel, mijn opa en vader hebben allebei een slagerij gehad.
En ik heb gewoon besloten het ook te doen, want ik wil weten of ik het ook kan en of het gewoon daadwerkelijk uit de familie komt. En ik ga daarvoor ook naar school in Goes en tot nu toe bevalt het me heel erg hier zo. Het is leuk werk, ik heb hier genoeg te doen. En ik wil hier gewoon later mijn werk van maken, daarom ben ik hier zo. Ik ben hier afdelingshoofd van de balie en de kassa's en de bloemenafdeling. En wat houdt dat precies allemaal in? Dat ik de cashiers aanstuur, dat ik bestellingen plaats, dat ik roosters maak voor de cashiers. Dat soort dingen. Het is gewoon heel leuk afwisselend werk, absoluut niet saai. En heel veel klantencontact, wat ik leuk vind. Leuke collega's onder elkaar, wat of de sfeer leuk maakt. Ja, dat doe ik toch vaak hier. Ja, dat is gewoon zo. We hebben best wel een heel vast team wat of hier een aantal jaren werkt. En ja, dat is gewoon super. Waarom shoppen jullie bij de Jumbo? Omdat er heel veel artikelen zijn, omdat het door de band heel goedkoop is. Ik shop bij de Jumbo omdat het goedkoop is en heel veel keus. Warum kaufen Sie beim Jumbo ein? Ich finde es hier schön, gut, übersichtlich, also wir kaufen immer hier ein. Waarom shop jij bij de Jumbo? Omdat mijn vader het ook doet. Ja, de mensen zijn vriendelijk, dus het is plezant om hier te shoppen. Het is gezellig en goedkoop. Gaat toch al? Dus €250 en 25 cent alsjeblieft.